We zijn hier in het mooie Belgische Eeklo en we zijn te gast bij de firma Victor Buik Steel Construction om de BIM Award 2023 uit te reiken in de categorie infrastructurele projecten. Met het project de Govan Patrick Bridge. We mogen ook op de bouwplaats even kijken wat de status van de brug op dit moment is. Deze brug is eigenlijk een 110 meter lange opendraaibare pyloon-tuibrug. En dat was niet mogelijk om door de bruggen heen te varen. Dus dat is dus een belemmering die we dan opgelost hebben met de terreinen op de Westhoek, waar jullie binnenkort naartoe zullen gaan. Het lijkt klein, maar het is eigenlijk de langste opendraaibare brug in Europa die het wordt. Dus dat is toch wel eigenlijk iets om trots op te zijn. De moeilijkheid is steeds de geometrie, die moet op een goede manier opgebouwd worden. Voor dat project hebben wij dus eigenlijk alles met Tekla Structures van de eerste plaat tot de laatste eigenlijk uitgetekend. En ja, mits een tussenstap dat we dus de geometrie ingeladen hebben in het model. Wij gebruiken steeds eigenlijk Grasshopper en Rhino, gecombineerd met Tekla Lifelink en in Tekla Structures. En sowieso ook eigenlijk maken wij gebruik van Trimble Connect, omdat het ook niet meer weg te denken is. En de augmented reality is nu ook in testfase en dat maakt het mogelijk om eigenlijk al in de toekomst de bouwdelen op de werf te kunnen beogen. Het is nu momenteel het beste dat we dus eigenlijk vinden op de markt hiervoor, om ons werk eigenlijk te kunnen uitvoeren. Dit project is natuurlijk een prachtig voorbeeld van een hele grote, mooie stalen brug. Wat mij persoonlijk aanspreekt is het parametrisch ontwerpen met Grasshopper en de Tekla Lifelink. Wat ik vooral indrukwekkend vond is dat er een heel groot model is gemaakt om eigenlijk de hele brug mee parametrisch te maken, inclusief zegen en al dat soort zaken. Maar ook helemaal tot in detail doorgewerkt in Tekla. En dat was wel echt ja, voor mij indrukwekkend. Van harte gefeliciteerd met deze mooie prijs. Dankjewel Jeroen, bedankt voor deze mooie BIM Award. Gefeliciteerd. Ja, gefeliciteerd. Merci.